bij deze nieuwe video. Vandaag heb ik weer een testvideo. Ik ga één product uitproberen vandaag. En dat is de Revolution Pro Ultimate Artist Palette. Dit is dus een paletje met oogschaduwen. Je hebt poeders, bronzer, contour, blush. En je hebt echt van alles, lippen. Dus dit is een paletje voor je hele gezicht. En toen ik hem online zag, ik dacht echt, wauw. En voor de lage prijs van volgens mij 20 euro. Ik dacht echt, ik ga deze uitproberen. Ik heb hem van de Revolution website. Maar hij is ook gewoon te koop bij Bougie Shop. Dus dat is iets makkelijker. En ja, ik ben echt super benieuwd naar dit paletje. Ik had hem ook unboxed in mijn unboxing video. En mensen wilden dit paletje ook graag zien. Dus ja, bij deze. Ik ga hem dus vandaag proberen. Ik ga weer een hele heftige look maken. Ik heb al foundation en zo op mijn gezicht. Want ja, dat zit hier dan niet in. Ik heb alleen maar foundation op, concealer en poeder. Ik heb nog niet eens gecontourd, niks. Dus we gaan gewoon gelijk in met dit paletje. Dus ben jij net zo benieuwd naar dit paletje als ik? Blijf dan vooral nog even kijken. Oké, nou dit is dan de verpakking. Heel mooi goud. Volgens mij is dit ook een samenwerking met iemand, but I'm not sure. Ja, created by Len Guyen of zoiets. Ik weet niet precies hoe ik die naam moet uitspreken. Like always, ik kan nooit een naam uitspreken. Ik vind de verpakking mooi, zo goud. Het is een vrij simpele verpakking met Revolution Pro erop en alles. Dan ga ik hem even openmaken. Er zit een folie omheen. Die moet ik er eerst afhalen. Zo, de folie is er nou helemaal af. Oh wow, ik had hem nog helemaal niet gezien. Oh, dit is mooi. Het is een beetje een slangenprint. Het is ook leer. Het voelt ook echt aan als leer. Vast niet echt leer, maar hè. En dan met Revolution Pro erop. Wauw, ik vind de verpakking heel mooi. Het is een soort van boek. Zoals je kunt zien, dit lijkt op een boek. En dan kun je hem openmaken. Oh, dit ziet er echt prachtig uit. Mensen, kijk even dit. Wat een prachtige kleur. Je hebt echt superveel oogschaduwkleuren, naturelkleuren, heftige kleuren. Je hebt bronzen, blush, lippen, echt van alles. Wauw, ik vind het ook handig dat het zo is gemaakt als een boek. Want dan is het zo makkelijk te openen. Ook als je een visagist of zo bent, is hier makkelijk mee te werken. Ik ben echt super benieuwd. Hier zit een soort van folie op, die ik er even af ga halen. Hier zit een folie die je gewoon zo kunt openmaken en weer dicht. Dat is wel handig. Die gaat er dus niet af. En dat is dus denk ik omdat die lipsticks hieronder zijn. En anders gaan die helemaal zo met de blushes mengen. Dus dat vind ik wel handig gedaan. Dat is heel slim. Het paletje is op Bougie Shop 17 euro. Maar hij is nou in de sale. En nou is hij 13 euro. Dus ja, ik weet niet of hij nog in de actie gaat zijn als deze video online komt. Maar dan weet je in ieder geval de prijs. Dat is dus echt absoluut niet duur. Ik ga eerst beginnen met de ogen. Zoals je kunt zien, dit zijn alle oogkleuren. Zo tot en met hier. Dan heb je hier de iconic kleuren. Dat zijn meer de basic kleuren. En de bright, dus de wat heftige kleuren. Ik wil vandaag ook wel een beetje een heftige look gaan maken. Dus ja, I cannot wait om in te gaan met dit paletje. We gaan even inzoomen op mijn gezicht. Oké, nou, we zijn lekker up close en personal. Ik ga een beetje voor een oranje blauwe look. Je kunt altijd aan mijn achtergrond zien voor wat voor look ik ga. Want ik doe altijd mijn achtergrondkleur matchen met mijn make-up kleuren. Zoals je kunt zien heb je hier echt een heleboel kleuren. Je kunt echt heel veel looks hiermee maken. Dus ik ben heel erg benieuwd naar de pigmentatie en hoe het gaat blenden en alles. Dus let's begin. Ik pak van mijn Sarah Marie Cosmetics ogenkwasten set weer de grootste fluffy kwast. En dan ga ik eerst in met de matte, beetje bruin-oranje kleur. Die heet Neutral. Dat is een beetje een transitiekleur. En die breng ik dan aan zo in mijn hele arcaarboog. Hij is best wel oranje. Ik had hem toch wel iets meer bruin gewild, maar oké. Zo, dit blendt echt top. Dit blendt echt heel makkelijk. Wauw. Dan pak ik mijn platte fluffy kwast. En dan pak ik de blauwe matte kleur, die heet Kobe. En die kleur ga ik aanbrengen hier in de hoeken. Ik hoop niet dat er te veel fallout gaat zijn, want ik heb mijn gezichtsmake-up al gedaan. Dan pak ik ook weer een beetje van die transitiekleur. Dan ga ik het een beetje inblenden met de blauwe kleur. Er is een heel klein beetje fallout, maar echt heel minimaal. Bijna niet eigenlijk. Dan bak ik ook weer een beetje van die blauwe kleur en dan breng ik die weer aan. En zo ga ik gewoon heel de tijd door, totdat alles mooi is ingeblend. Zo, dat blenden op zich prima. Er is wel echt fallout in het paletje. Zoals je kunt zien bij die oranje kleur, die blauwe heb ik al weggeveegd. Er is wel een beetje fallout in het paletje, maar op mijn gezicht is het minimaal. Het is er wel echt.
Maar ja, ik haal het gewoon zo weg. En dan is het gewoon helemaal een foodseed. Het blende allemaal best oké uit. Ik moet dus zeggen, qua blending is het niet het makkelijkste paletje die ik ooit heb gehaald. Maar ja, blauw is ook niet de makkelijkste kleur. En voor 17 euro vind ik het echt wel goed werken. Even kijken, dan ga ik een cut crease maken. Of ga ik geen cut crease maken? Ik ben aan het twijfelen of ik een cut crease wil maken of niet. Nee, ik denk niet dat ik een cut crease ga maken. Ik ga nou in met een fel matte oranje kleur. Die heet UV Orange. Die ziet er echt heel fel uit in het paletje. Ik hoop dat die ook zo fel gaat zijn op mijn ogen. Ik maak mijn kwast nat met MAC Fix Plus. Dit is gewoon een platte kwast van mijn ogenkwastenset. Die breng ik dan aan hier op mijn ooglid. Vanaf het begin tot aan de blauwe kleur. Nou, er komt zeker veel pigment vanaf. Kijk jongens, en ik hoefde helemaal niet veel aan te brengen. Ik had hem toch wel iets meer fel oranje gewild. Iets meer als mijn achtergrond. Het is meer een beetje een donkere oranje. Maar ja, dat is gewoon de kleur. Dan blend ik het zo een beetje in met de blauwe kleur. Blauw en oranje samen blenden is niet het makkelijkste wat je kunt doen. En dan met mijn hele kleine fluffy kwast. Dit is de kleinste fluffy kwast in mijn set. Pak ik weer een beetje van die oranje kleur. Maar echt maar een heel klein beetje. En dan ga ik de randen een beetje smoky maken. Want ik wil niet zo'n cut crease lijn hebben. Maar ik wil echt een smoky lijn hebben. Wauw, geweldig. Nou mensen, ik ben echt een beetje impressed. Het blendt ook niet helemaal weg. Af en toe als je matte kleur op je ooglid aanbrengt en dan gaat blenden, dan blendt het een beetje weg. Dat doet hij echt helemaal niet. Hij blendt op zich ook best wel goed in met de blauwe kleur. Ik ben echt wel impressed. Dan ga ik in de witte glanzende kleur, die heet white. Daar pak ik een heel klein beetje van. En breng ik een beetje aan onder mijn wenkbrauwen. Oh, ik ben echt obsessed met de look. Het is weer een super heftig look, jongens. Dan pak ik weer die donkerblauwe kleur. En die ga ik zo aanbrengen hier op mijn onderste wimperrand. Maar ik ga niet helemaal naar binnen. Ik ga ongeveer tot aan het midden. Dan pak ik ook een heel klein beetje van de matte zwarte kleur. Die heet black. En daarmee ga ik ook een beetje over de onderste wimperrand. Om het iets donkerder te maken. Dan wil ik nog een blauw oogpotloodje gebruiken van LA Girl. Heb ik hier de Perfect Precision Eyeliner. Dit is in een blauwe kleur. Die heet Cobalt ook. Net als dit de blauwe kleur in het paletje. Zo toevallig. En dit breng ik dan aan hier in mijn waterlijn waar ook de blauwe oogschaduw zit. Zo, dan pak ik ook nog een klein beetje van de oranje kleur. En die breng ik dan ook hier onderaan, maar dan in het begin. En dan pak ik weer een beetje van die witte glanzende kleur White. En die breng ik dan ook aan in mijn binnenste ooghoeken. Nou, dit is echt een Instagram make-up look. Maar ik wilde er vandaag gewoon weer helemaal voor gaan. Ik ga even een mascara doen. Nep wimpers. En dan kom ik zo bij. Oké, mensen. Er is het een en ander gebeurd. Ik heb ook een aantal diamantjes aangebracht. Of hoe het ook heet. Ik heb hier 3 blauwe, want dat matcht met de blauwe oogschaduw. En hier 3 oranje, en want dat matcht met de oranje oogschaduw. Ik vond het wel leuk, mensen. Ik ben er gewoon vandaag helemaal voor gegaan. Dit is een hele mooie alledaagse school make-up look. Oké, nou, ik ben in ieder geval tot nu toe impressed met de oogschaduws. Ook al zijn ze wel echt heel poederig. Ik ga nou verder met de gezichtspoeders. We hebben er 4. We hebben hier poeders. Er staat op licht, donker, contour en brons. Is dit een glanzende lichte kleur? Nee, dit is een matte kleur. Het enige wat ik dan mis is een highlighter. Dat was wel cute geweest als die hier was. Ik ga even contouren met deze contourkleur. De kleuren zijn allemaal een beetje voor een huidskleur als mij. Dus je moet wel qua huidskleur in de middencategorie zitten. Anders gaan de kleuren niet werken voor jou. En er is maar 1 versie van dit paletje. Dus ja, je moet het doen met wat hierin zit. Ik ga gewoon even contouren zoals ik normaal zou doen. Dat is eerst mijn neus. Oeh, de kleur ziet er echt goed uit. En dan ook een beetje nog hier bij mijn wangen. Dat doe ik ook altijd. Maar echt maar een heel klein beetje. Want ik heb al gecream contoured vandaag. En we willen niet overdrijven. Zei ik nou echt, we willen niet overdrijven met al this going on op mijn ogen. Nou, de contourkleur is echt prima. Hij blendde ook gewoon prima. Dan ga ik in met deze lichte matte kleur. En die ga ik aanbrengen onder mijn ogen. Ik heb al gebaked. En dan ga ik hiermee nog overheen om het ja, extra mooi smooth te maken. Ik ga gewoon in met mijn spons. Dat doe ik zo altijd. Dan breng ik het gewoon zo een beetje aan. Normaal doe ik dit voordat ik begin met mijn ogen. Maar goed, vandaag is het een beetje anders. Zo, hier komt niet echt heel veel van af.
Oké, nee, die poeder vind ik niet zo. Die maakt mijn gezicht niet echt mooi smooth of zo. Oké, en dan ga ik in met de matte bronzer. Ik ben echt bleekjes, dus ik ben echt toe aan bronzer. Ik vind die bronzer kleur een beetje moi. Ik ga even in met die andere donkerbruine kleur. Daar staat gewoon bij dark. Maar niet per se dat het een bronzer is. Maar ja, het is gewoon een donkere kleur, dus je kunt er vast ook wel mee bronzen. Ja, die is ietsje meer donker. Die andere is een beetje rood. En dat matcht niet echt met mijn huidskleur. Ik heb nou echt super veel bronzer op mijn voorhoofd, omdat ik er dus twee heb aangebracht. Ik vind de bronzer kleur vind ik niet zo mooi. Ik vind die iets te roze rood. Maar deze vind ik wel heel mooi. Die kleur matcht wel gewoon. Nou ga ik in met blush. Je hebt heel veel verschillende blushes. Deze onderste twee gaan heel mooi zijn op een donkere huid. En deze twee op een wat lichtere huid. Even kijken. Ik ga gewoon deze twee een beetje met elkaar mixen. Ja, de blushes zijn heel heftig en super roze. Ik vind het op zich wel iets moois hebben. Het is een beetje een hele licht roze kleur. Het matcht niet helemaal met de look van vandaag. Maar ja, daar kan het paletje niks aan doen. Ze zijn wel super poederig in het paletje, dat wel. Maar ja, I don't care about that. Ik ga even een highlighter aanbrengen. Aangezien we een Revolution product gebruiken, gebruik ik ook een Revolution highlighter. Dit is de Reloaded highlighter in de kleur Raise the Bar. Deze is een beetje champagne goud. Nou, en dan als laatste blijft nog over de lippen. Ik heb nou gewoon een balmpje op die ik er even afhaal. En dan hebben we hier 8 prachtige kleurtjes. Het zijn wel een beetje de same kleuren. Een beetje allemaal dezelfde kleurtoon. Dat vind ik wel minder. Ik had toch wel iets meer verschillende kleuren gewild. Maar dit zijn dus gewoon allemaal van die cream lipsticks. Ik denk dat ik gewoon ga voor een nude. Want ja, de ogen zijn al heel heftig. Ik ga eerst even mijn lippen omlijnen. En kunnen we allemaal even raden welke lippotloodje ik ga gebruiken? Morphe Sweet Tea Lip Pencil. En dan ga ik eerder met de kleur Nude. En ik gebruik een lippencil van OPV Brushes. Nou, dat ging op zich best prima. Het voelt heel creamy aan. Toen ik het zo zag in de verpakking, ik dacht dat het echt super glossy en een beetje balmpje-achtig zou zijn. Maar dat is het echt totaal niet. Het brengt aan en het voelt aan als een doodnormale lipstick. Daar ben ik wel een beetje van in shock. Nou mensen, dan zijn we klaar met de look. Dan hebben we nou echt het hele paletje gebruikt. Kan die weer dicht? Nou mensen, mag ik even in shock zijn? What the hell? 17 euro. Ik moet zeggen, ik heb hele goede ervaringen met Revolution. Maar met Revolution Pro heb ik niet al te beste ervaringen. Ik heb al een heleboel make-upjes van hun gehad. En ik moet zeggen dat het merendeel nooit zo goed werkte voor mij. Dus ik was een heel klein beetje sceptisch. Maar ik moet zeggen, dit paletje heeft me echt verbaasd. De prijs is echt toppie. De verpakking is echt prachtig, zoals een boek. Ik vind alles echt toppie. Vooral de oogschaduwkleuren. Echt prachtig. Zo'n look maken is echt niet makkelijk. Dan moet je echt wel een beetje van goede kwaliteit zijn. De lipkleuren ben ik ook een beetje in shock. Het kost me wel een beetje tijd, maar mijn kwastje is ook echt super klein. Dus daar kwam het denk ik een beetje door. En qua de poeders, de bronzerkleuren zijn wel vrij aan de lichte kant. Dus als je een hele donkere of een hele lichte huid hebt, dan gaat het niet werken voor jou. En de blushes zijn ook gewoon prima. Het is helaas wel allemaal een beetje roze. Ik had ja, wel liever ook een peachy kleur erbij gezien ofzo. Maar op zich vind ik het prima. Het werkte gewoon goed. En als het aan mij lag, zat er ook een highlight kleur bij. In plaats van deze matte kleur. Dit was de enige die ik niet zo vond. In plaats die, als daar nou een mooie glanzende highlight kleur in zat geweest, was echt perfect geweest. Maar al met al, ik vind dat het paletje echt super goed in elkaar zit. Ik vind de prijs ook echt top. De prijs is echt niet hoog. Ja, ik vind het echt waard. Ik ga hem ook echt zeker vaker gebruiken. Nou, ik ben weer heel erg benieuwd wat iedereen vindt van de look. Het is een beetje een heftige look vandaag. En van het paletje, let me know in de comments beneden. Ik plaats hier twee video's die je ook kunt gaan bekijken. En mijn hoofd om te abonneren. En dan hoop ik iedereen weer snel terug te zien bij de volgende video. Doeg!